kun jij ze uit elkaar houden? Ja? Hoe dan? Om naar de gezichtjes te kijken. Ja, Echt waar? ja, mooi gewoon goed naar de gezichtjes Ja. kijken. Naar Hè? de gezichtjes kijken. Nou. Lastig. Ja! De eerste is Vic en de laatste is Riff. Oké. Wat een leuke namen. Er zit nog één daar. Hi. Wie ben jij? Best. Wes. Hoor jij er ook? Nee, ik hoor er niet bij, alleen bij opa en oma. Oké. Best is bij opa en oma, jong. Die had ook de school uit. oké. Lekker vakantie. En ik ga met het vliegtuig naar Turkije en dan ga ik over de zee vliegen. Hé. Ja, ja. Turkije! Turkije, ja. Ja, naar Turkije. Ja. En, oh, wat leuk. Ja, ja. Ja, en gaat papa ook mee? Iedereen gaat mee, maar behalve ons hondje, die heet Pip. Ja. Oh, de hondje heet Pep. Maar die kan niet mee, hè? Nee. Nee, die gaat naar mijn opa en oma. Oké. Lief Pep logeren. Maar hoe moet dat dan met zwemles als je in Turkije bent? Dan heb ik geen school en geen zwemles. Dan heb ik niks, dan ga ik alleen maar vakantie vliegen. Oh, oké. En is er op vakantie in Turkije ook een zwembad? Ja. Oké. En wat nog meer? Hoe kunnen we dan nog meer in zwemmen? In het zwembad, maar ook in de... Zee. En daar zit ook strand. En ook Oké. strand. Dan kunnen we schelpjes gaan zoeken. Oké. En zandkastelen bouwen? Dan gaat mama vast wel helpen, of niet? Of met papa? Papa? Ja, dat denk ik ook. Ja? Mama of mama? Oké. En als we dan blijven we ook slapen. En als ik ga slapen mag ik bij papa en mama slapen, want anders heb ik geen bed. Ja, Oké, ja, want je ziet met Vief dan. ja, we zijn met 4. Dan, en allemaal op één kamer? Ja, en de 2 kamers neven elkaar. Dus Oké. 5 is best wel lastig om door 1 kamer te vinden. Ja. Dus. Dus dan, oh, wat een feest. Ja, want normaal sleupt Lovi als enigste, en dat vind ik eigenlijk niet eerlijk, om een eigen kamer. Dat vindt Lovi niet eerlijk. Nee, want dat wil eigenlijk het liefst, ja, papa en mama die slopen op 1 kamer, de jongens op 1 kamer, ja, en het helemaal alleen. Dus dat is dubbel 4 dan op vakantie, want dan sloopt je het bij ons allemaal. Oké. En is Lovi wel een goede doorsloper? Oh ja. Ja? Ja, ja. Als hij eenmaal sluurt, Zeker. dan kan ze een kanon afschieten? Ja. Oké. Wauw. Wel altijd vroeg naar bed, vroeg op, maar... Als ik laat naar bed ga, ben ik altijd om 6 uur, om 7 uur wakker. Oh, dus dan zie je die heel Dan erg is een mee. keertje om 8:30 naar bed gaan of om 10:30. Ja? En dan was ik om 6 uur wakker. Oh jee. Dus Maar een heb je keertje. dan wel een goed humeur, Wes? Ik weet nog niet zo wat dat betekent. Oké. Hey, op een gegeven moment kwam ze erachter dat het er 2 zien, hè? Ja. Toen, had ze toen niet zo van, oh hemeltje, het waren er 2 in plaats van 1, hè? Nee, ja, wij je nog ook zoiets van, ja, nou oké, dan 2. Ja. Oké. Ja, daar heb je dan toch niks over te zeggen, hè? Dat klopt, dat klopt. Maar was het niet even, Nee, ja, daar we had ik hebben niet in op de, gerekend. dat waar, maar we hebben in de familie allebei tweelingen. Dus bij zowel mijn mensen aan de kant als bij ons aan de kant. Dus wij hebben niet zoiets van, oh ja, dat kunnen we niet of daar schrikken we heel erg van. Het is dan even praktisch, gewoon wat aanpassen dat je denkt, oh ja. Ja. Moest er ook een andere auto komen? Ja, ook, ja. Ja, en uiteindelijk willen we ook een ander huis, want ja. Oh, dus, Nu is er geen Hoezo, plaats mama? voor de jongens, voor allebei een aparte kamers. Dus. Oké, dus je ziet echt, en dat is redelijk lastig, hè, op dit moment. Ja, Ja, ja. Dat is wel een uitdaging. dat is een uitdaging. Maar ja, goed. Je ziet al lang aan het zoeken? Nou, we zitten hier in principe goed. We vinden het heel fijn op Boswen, dus een fijn buurt. Dus wij hoeven niet het meer weg, maar als er iets leuks voorbij komt, dan kijken we wel weer. En ook hier weer een Bossen? Ja, natuurlijk. We gaan in de zomervakantie. Wat in de We zomervakantie. gaan toch in de zomervakantie naar Turkije, mama? Ja, dat klopt. Ja. Zomer. Zomer, ja. En wat ga je nog meer doen in de vakantie, Loven? Wat gaan we nog meer doen? Zwemmen. Zwemmen ook nog. Maar papa, maar misschien wil papa, maar
ik had een idee en ik zei, misschien kunnen we vanavond pannenkoeken gaan eten. En papa zei, ik denk er nog even over na. Oké. Ja, en nu hebben we ook weer van alles lekkers gehaald. Ja? Want we gingen eigenlijk hoe je een beetje gewoon picknicken. Hoe wat je leuk. de vakantie gaan openen. Dus Ja. ik werk zelf ook in het onderwijs, dus ik heb nu ook 6 weken En vakantie. mama dus- werkt op een school. Is mama juf? Nee. Nee, Nee? niet echt juf, hè? Nee? Nee, maar ik werk wel op een school. Oh, wat duist ze op de school? Ik werk in het voortgezet speciaal onderwijs. Mama, je bent En daar help ik mij met de aanmelding van de leerlingen eigenlijk. En de extra zorg die er nodig is op school. Oké, maar dat is dus een kantoorbaan. Nee, Niet? nee, dat is een heel diverse baan. Oh, Dus, vertel. dat is, Duist ik ook dan intakegesprekken? ja, en- ja. En dan de leerlingen eigenlijk helemaal begeleiden tot ze op school zitten. En bij op school alle extra zorg die daarin betekenen ook het nodige. Oh, wat leuk. Lijkt me superleuk Ja. werk. Zeker, zeker. Dus het is 10 taken om ervoor te zorgen dat de nieuwe kindjes op school ook goed integreren. Ja. En happy zien. Ja, en het is wel een speciale vorm van speciaal onderwijs. Want bij ons zitten altijd behandelaars van zorginstellingen. Ja. Die zitten, zou ik maar zeggen, mee om tafel. Dus Oh. alle leerlingen die bij ons op school zitten, die hebben ook een tweede lijns En er zijn ook behandelaar. kindjes bij mama op school. Ja, er zijn ook kindjes, ja. Kleine kindjes en grote kindjes. Ja, tot wie groeit? Tot een 18 jaar zitten er wel leerlingen bij ons op school. Oké. Ze zitten eigenlijk idealiter zo kort mogelijk bij ons op school. Want als ze zo kort mogelijk bij jou op school zitten, dan is het een teken dat het goed gaat. Ja. Oké. Dus wij zijn eigenlijk ook bijvoorbeeld voor leerlingen die heel lang thuis hebben gezeten, Ja. die komen dan bij ons opstarten en ja, zodra het kan gewoon ze weer over. Hey, en picknicken, dat doet je dukker? Ja, jawel Ja? toch, hè, in de tuin. In de tuin? Ja, ja. Oké, dus het is, Lovie, het is altijd buiten picknicken? Jawel, hè. Soms. Soms ook Soms. in het bos, toch? Ja, hebben we ook. Oké, en wat heb je allemaal nodig voor een picknick, Lovie? Een mand Een mand, Ja. en eten eten en drinken. en drinken. En hoe gaan we opzetten? Op een stoel? Nee, hoe stoel? doen we toch op picknicken? Op het picknick? Kleed. Kleed. Ja. Ja. Hebben jullie een leuk picknickkleed? Met mooie kleuren? Ja, toch? Ja? Oké. Hey, en Ik heb gewoon een doek, maar dan kan je ook gewoon op eten en dan kan je ook gewoon hutten mee bouwen. Oh, nou, dat is hier nog mooi goed beter. geregeld. Dat is nog Dan beter. kan je goed 2 dingen Ja, doen. ja. Nou, Eigenlijk was het gebruikt voor een hut te bouwen, maar die kun je er ook op zetten, toch? Maar, Maar ik heb ook een echte tent. Ja, die heb je ook. een raam. Ja, klopt. oké, dus je kunt En ook die, nog... is, en die is blauw en daar heb je ook stokken voor nodig. En dan heb je ook zo'n kort gordijntje. En staat die tent binnen of buiten? Die moet buiten staan, want binnen hebben we niet zo genoeg plek. Oké. Ja, daarom willen papa en mama ook een nieuw huis. Ja, hè? Ja. Hey, Straks een grote goed. wat heb je op je... Wat is dat? Mijn juf heeft maar gesminkt. Is dat een beetje K3? Misschien? Dat is een regenboog. Ja, maar de K3 zingt ook over regenbogen, hè? Klopt, joh. Van de luchtballon ook. Ja. Kijk, Wes begon ze wel te zingen, of niet? Maar ik zie ook, ik zag net bij, volgens mij bij Vic, Ja. een klein sterretje ergens ook. En jij hebt ook weer een klein sterretje. Ja, Lovie, het geeft je een beetje af. Wat dan? Mama, ik voel allemaal regen. Ja. Heb je, ben je ook een echte lieve grote zus voor jouw kleine broertjes? Ja? Ja, hè? Ja? Dat vind ik wel. Zorg je ook een beetje voor ze? Ja, hè? Ja? Oh, man met ook glitter. Ja, Man met nou, ook glitter in het ja. gezicht. Dan heb ik even zakken. Dat ding. Hier boven. Oh, daar. Oh, jeetje, ja. Ja. Nou. Ik zie niets leuks. Oh god. Wat. Ja. Nou, die kettingje. Ja, dat... Ik heb de kindjes altijd bezig. Dat is zeker hoor. Mijn broertjes doen soms ook wat raar. Oh, Oh, wat raar. Ja, maar dit gedrag is toch altijd? Dat scheelt, hè? Ja. ja. Ja, dat is echt... Ik laat ze nu doen. Je ziet En met plassen, met Wes. en plassen ook wel op de wc. Hey, Nou, wauw. Wat goed.
Maar dat doe jij al heel lang, hè? Bla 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 Ja. bla bla. Ja. Hoe oud ben jij, Lovie? 4. Zo. Maar dan zit je nog niet zo lang op school, hè? Wel. Vanaf oktober al. Ja. Ja. Oh ja, dat Heel is... lang. Wel 100 jaar. Nou. Die bent Bijna. geen 100 jaar. Maar 100 jaar op school bedoel ik. Zit ze al 100 jaar op school? Dat is wel heel knap dan. Wat vind je het leukst op school? Alles. Vind je alles leuk? Ja? Ja, meestal wel hè. Doet heel graag werken. Doet al ook heel graag lezen hè, en schrijven. Ik kan dat al lang. Kan ze ook gewoon al. Kan ik al. Lezen. En schrijven. Bah. Oké. Dus je kan ook je eigen naam schrijven. Dat is makkelijk. Of